Welkom bij Access Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En belangrijk nieuws gaat over minister Sijntje, die niet te spreken is over het ontslag van de Raad van Commissarissen van Aqualectra. Sijntje heeft gisteravond in de Extra gereageerd op het ontslag van de Raad van Commissarissen en noemt het onder meer laf dat de Raad van Commissarissen deze beslissing heeft genomen. Het gaat erom dat 3 van de 4 commissarissen per 1 januari van dit jaar hun ontslag hebben genomen. Ze zeggen geconfronteerd te worden met gigantische uitdagingen en een gebrek aan steun van de aandeelhouder. En dat is de ministerraad. De commissarissen leggen de schuld bij de voormalige CEO Derk Jones. Het gaat onder meer om de commissarissen Karel van Haren, Austin Martina en Patrick Eberson. Zij geven aan dat hun werk de laatste tijd pijnlijk duidelijk onmogelijk werd gemaakt. Zoals gezegd, minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Sijntje, onder wie Aqualectra valt, vindt het erg laf en verwijt de Raad van Commissarissen zomaar weg te lopen van hun verantwoordelijkheden. Grote plannen voor Caracas Bay. Het is nu bekend geworden dat er groot gewerkt gaat worden aan de Caracas Bay, een van de mooiste plekken van Curaçao, maar het kan nog veel mooier, zei minister-president Pik Pisas. Hij heeft beelden gepresenteerd op het Brionplein bij de opening van het nieuwe jaar en heeft aangegeven inmiddels dat over 6 maanden al begonnen kan worden, zo moet ik het zeggen, begonnen kan worden met de bouw. De bedoeling is dat die bouw in 8 maanden klaar is, dus volgend jaar maart, min of meer rond de nieuwe verkiezingen, zal de eerste fase van Caracas Bay klaar zijn, aldus Pisas. En zoals bekend staan nu de verkiezingen voor maart 2025 gepland. Strijd voor hoger vakantiegeld, dat zeggen de vakbonden. De Extra heeft gesproken met George Hernandez van de APVO. Hij sprak namens het Centrale Commissie voor Vakbonden, CCVV. En die hebben een voorstel geadopteerd om er in 2024 verder werk van te maken. Om het vakantiegeld te verhogen van 6 naar 8,3%. Volgens George Hernandez zal de bevolking en vooral de ambtenaren hier veel meer van horen de komende maanden. Maar het gaat er vooral om de overheid te overtuigen dit door te voeren en ook uit te betalen. Dan de hoofdprijs valt op Curaçao. We hebben allemaal gezien, er was weer een mooie loterij aan het eind van het jaar met een miljoen als winst. De nummer 1 die een heel reeks loodjes had gekocht krijgt een miljoen. Maar zowel de eerste, tweede als derde prijs is nu bekend geworden, zijn op Curaçao gevallen. Terwijl de loodjes kunnen worden verkocht op Bonaire, Aruba, Saba, Sint-Eustatius, Sint Maarten, zijn de 3 grootste prijzen hier op het eiland gevallen. Gefeliciteerd voor de mensen die dit hebben. FIFA gaat helemaal mis. De politie heeft een video uitgebracht van een paar mannen die aan het fieveren zijn op de Winston Churchillweg. Op de video is duidelijk te zien dat de fieveraars, om het maar zo te noemen, gewoon gebruik maken van de weg, andere automobilisten in gevaar brengen, zonder aanzien des persoons gewoon de verkeerde kant van de weg oprijden, echt gevaarlijk bezig zijn. En aan het eind van de video is ook te zien dat het misgaat met een motorrijder die tegen iets aan de zijkant van de weg aanrijdt en de motor glijdt over het wegdek. Maar vooral de beelden van de mannen die gewoon het verkeer stilleggen om te kunnen fieveren is volgens de politie asociaal en er moet hard tegen worden opgetreden. En ze hebben ook aangekondigd dat te blijven doen. 12e editie Curaçao Baseball Week. Die is van start gegaan en dat is altijd een mooi moment. Curaçao is een groot land in het baseball en dat wordt gevierd tijdens de Curaçao Baseball Week. Henry Meulens opende het evenement gisteren tijdens een persconferentie in Forti. Samen met het organisatieteam, professionele honkbalspelers, speciale gasten opende Meulens de 2024 editie. Dit belooft vol activiteiten te zijn voor spelers, coaches en scheidsrechters om zo de honkbalsport verder te ontwikkelen. Er zijn onder meer grote namen aanwezig, zoals honkballegende Dusty Baker en natuurlijk Sander Bogaerts. Baker is enthousiast om deel uit te maken van deze speciale week en Curaçao te bezoeken. Er worden honkbalclinics georganiseerd, wedstrijden, er wordt van alles gedaan om het honkbal verder te promoten. Mooi. En dan gaan we naar Bonaire. Daar heeft de douane in een paar dagen meerdere
drugstransporten, drugssmokkel kan ik beter zeggen, onderschept. Op vrijdag 29 december ontdekten douanemedewerkers verdachte pakketjes in de bagage van een man die vanuit Nederland arriveerde. De volgende dag werd een vrouw afkomstig uit Curaçao betrapt met drugs tijdens een routinecontrole. Het gaat om verschillende types drugs. Het gaat ook bij de douane, die trof plastic zakjes aan in blikjes scheerpoeder. Er zou met hash gesmokkeld zijn, cocaïne en ook een pilletje dat leek op ecstasy en crystal methamphetamine. Sorry als ik het verkeerd uitspreek, maar dat zijn allemaal verschillende typen drugs waar de douane op Bonaire streng op controleert. Alle verdachten zijn overgedragen aan de Koninklijke Marechaussee voor verder onderzoek. Even een break en zo meer nieuws. Na año 2009, familia Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo na começar com 4 truck de mixer, pump truck, anto planta fácil. Wat nos awe. Awe nos tem just 4 truck de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant, com capacidade de no menos 120 cub per hora. Corta explicação de Readymix Batching Plant, tá com a planta aqui, beton te worden mesclado, dingen mixer die planta e não dingen truck. Giselle McWilliam, leider van de partij MAN, uit flinke kritiek op het Openbaar Ministerie op Curaçao. Ze beweert dat het OM onbetrouwbaarder wordt door het niet behandelen van grote zaken, zoals de overname van de raffinaderij door Caribbean Petroleum Refinery en de zaken die daar mis zijn gegaan, de kwijtschelding van belastingen door een minister, door de minister van Financiën en de problematiek rondom Enya. Volgens McWilliam is het OM eind vorig jaar begonnen met een enquête naar hun imago. Onder meer het functioneren en de betrouwbaarheid van het OM wordt onderzocht. Maar McWilliam zegt dat doen ze alleen maar omdat ze weten dat het niet op het niveau is zoals zou moeten. Ze legt uit waar haar kritiek op gebaseerd is. Het is gewoon duidelijk dat afgelopen tijd belangrijke zaken niet aangepakt worden en dus mensen voelen dat er geen vergelding komt. En dat is een hele enge situatie, laat ik het zo zeggen. Mm-hmm. Want je gaat niet een moment creëren van oké, die jongen die in de toko binnenkomt en een attraco pleegt of een fles whisky steelt, die wordt wel gevolgd, die wordt wel aangepakt. Terwijl grote zaken van Enya, van de white collar crime, laten we het zo zeggen, van TPR, van mensen die gewoon miljarden uit het kwijtgeld zonder wettelijke basis. Dat is gewoon dat is ongehoord dat er geen gehoor komt vanuit OM om hier onderzoeken te gaan doen. En CPR wil ik er helemaal niet over hebben, dat is gewoon een drama. Mm-hmm. En ik maak me nog meer zorgen over het standpunt van OM. Als ik de heer Giuliano Schoop een paar maanden geleden kon begrijpen vanuit een interview van ja, we zijn CPR aan het onderzoeken aan de hand, de aangiften die gedaan zijn vanuit RDK. En dan zeg je wauw, dus je scope wordt niet groter, je betrekt niet iedereen, het is alleen vanuit aangiften die zijn gekomen vanuit de RDK of misschien ook van de centrale bank. Maar waar is de bigger picture? Waar is de bigger picture? Want ik denk dat OM dat degelijk op de hoogte is dat dit veel groter is dan alleen een aangifte van Banco Centraal en RDK. Wat about het functioneren van RDK in deze hele gebeuren? Volgens Giselle McWilliam was het OM bij het vorige kabinet heel actief met het vervolgen van ministers, met het onderzoek doen van ministers, omdat er aangiften werden gedaan. Nu is het OM niet aanwezig en laat alles aan zich voorbij gaan. Grote mannen op Curaçao lijken daarmee onaantastbaar te worden en dat is niet de bedoeling.
Het OM pakt ze niet aan en we vroegen haar naar de reden daarvoor. Volgens mij is het keuzes. Als ik het zo zeggen, afgelopen tijd hebben we gezien dat ze heel erg bezig waren om de stoep van Nederland schoon te maken met drugs, je weet het. Er is heel veel tijd en energie gestopt in die drugstransport vanuit bij de containerhaven, bij CPS. Ze waren heel enthousiast daarover. Persberichten, de eerste is opgepakt, de tweede is opgepakt. En ja, dat is waarschijnlijk wat voor hun belangrijk is. En ja, dat is gewoon keuze in hun om welke zaken ze gaan aanpakken en niet. En we weten allemaal, het is niet nu alleen, het is al de hele tijd dat een van de prioriteiten van OM is om de stoep schoon te maken van Nederland met drugs. Volgens McWilliam is de houding van het OM slecht voor het imago van Curaçao. Hoe betrouwbaar ben je als land, als voor investeerders. Investeerders die serieus zijn en willen dat er een rechtsstaat in orde is en dat deze dingen niet gebeuren. En überhaupt als ze gebeuren, want ze gebeuren overal ter wereld, wordt er stappen genomen. Het lijkt wel een bananenrepubliek waar iedereen hier komt en ze kunnen doen en laten en niks wordt niks gebeurt. Je ziet met CPR, meneer Van Dam, het is gewoon schandalig hoe een paar Venezolanen hier komen en de boel proberen te belazeren met alles wat ze kunnen frauderen. En dan komt de minister, president en de directeur van de RPK nog in het parlement komen zeggen dat deze jongens betrouwbaar zijn en dat zij de volgende partners worden van de raffinerij. Wat ligt er daarachter? Hoe is het mogelijk? Nee, dit is geen goede signaal, meneer Van Dam. Het is geen goede signaal voor onze jongeren. Het is geen goede signaal voor de private sector. Het is geen goede signaal voor investeerders die hier willen investeren. Het Openbaar Ministerie op Curaçao heeft vandaag bekendgemaakt dat oud-officier van Justitie Giselle Veen-Jonkhout is overleden. Zij trad op 1 mei 1983 in dienst van het Hof als RAJO. En vanaf 1985 was zij verbonden aan het Openbaar Ministerie Nederlandse Antillen. En na 10-10-10 was zij officier van Justitie aan het Openbaar Ministerie Curaçao. Mevrouw Veen-Jonkhout heeft veel posities bekleed binnen het OM. Zo was zij de eerste vrouwelijke officier van Justitie van de Nederlandse Antillen en de eerste vrouwelijke persofficier. Ze is in december 2013 met pensioen gegaan. Vandaag werd bekend dat ze is overleden. Sterkte aan de familie. Dan gaan we nou over naar een heel ander onderwerp. Dan gaan we over naar Japan. Het dodenaantal blijft stijgen na de aardbeving. Het dodenaantal is inmiddels gestegen tot 64 doden. Het gaat ermee om de dodelijkste aardbeving in het land sinds 2016. De aardbeving van maandag had een kracht van 7,6 op de schaal van Richter en werd gevolgd door talrijke naschokken. Er zijn verschillende steden waarbij heel veel huizen zijn ingestort of door brand verwoest. Het reddingswerk wordt bemoeilijkt doordat de wegen zijn beschadigd en doordat het rampgebied relatief afgelegen is. Voor de rest is er weinig hulp wat betreft voedsel. Verschillende burgemeesters klagen erover dat ze geen voedselpakketten of veel te weinig voedselpakketten voor de overlevenden hebben gekregen. Er wordt gevreesd dat nog meer slachtoffers zullen worden gevonden als gevolg van de aardbeving. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben blij dat u gekeken heeft. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.